Minister Uraikit Ramsaran heeft duidelijkheid gegeven over de distributie van voedselpakketten. De voedselpakketten zijn bestemd voor de sociaal zwakkeren. Deze pakketten worden aan de doelgroep verstrekt in het kader van de COVID-19 steun van de regering. Zoals u weet, het leven van ons in Suriname is drastisch veranderd vanwege COVID. Natuurlijk heeft sociale zaken al een bestand van mensen geregistreerd, althans, voor een COVID-steunpakket. Verder hebben we dan ook nog onze doelgroepen, de AOV'ers, de AKB'ers, de mensen met een beperking en zwakke huishoudens. Sociale zaken is belast met de sociale en maatschappelijke zorg voor Suriname. We hebben dan ook de mensen met een lichamelijke en verstandelijke beperking. Zo ook de jeugd, want dat is een van onze doelgroepen waarbij we dan ervoor zorgen dat voor wat betreft groei, voor wat betreft zorg, dat alles op een rij staat. De regering heeft natuurlijk een regeerakkoord waarbij we momenteel in de urgentiefase zitten. En dat wij zo snel als mogelijk oppakken voor wat betreft het vangnet van de voedselpakketten, de voedingspakketten om het te zeggen. De voedingspakketten, we hebben een schatting meteen gedaan van 100.000 pakketten. Let wel, het is een start van 100.000 pakketten waarbij wij momenteel zien dat COVID een hele grote rol in speelt. Want COVID heeft ervoor gezorgd dat wij in een heel andere leefsituatie zijn. De voedingspakketten is eigenlijk geen nieuw iets voor sociale zaken, want dat doen wij al. Het is een van de producten van onze acute noodfonds. Dus voor het geheel naar Suriname, geheel Suriname, is wel een uitdaging waarbij we sowieso onze collega-ministers, ik mijn collega-ministers, dan heb gevraagd naar ondersteuning. Een voorbeeld daarvan is het ministerie van ROS en het ministerie Defensie, om dan gezamenlijk met ons, de DC's en de maatschappelijke werkers van de wijkkantoren, ervoor te zorgen dat wij gereed staan voor het volk. De mensen vanuit doelgroepen zwakke huishoudens. Uit zwakke huishoudens kunt u al begrijpen dat zij momenteel, apart van het normaal wat wij hebben gekend, wij in een nieuw normaal zitten. Dus de zwakke huishoudens sowieso het heel zwaar zo moeten hebben momenteel. Daarbij hebben we ook dan toegevoegd dan onze bestand van AKB'ers, onze bestand van AOV'ers, onze bestand van mensen met een beperking en natuurlijk ook de werklozen die door COVID eigenlijk zwaar zijn getroffen. Let wel, er is een bepaald criteria aan verbonden. Apart van de zwakke huishoudens is er dan een criteria aan verbonden. Een criteria waarbij ik vraag aan onze broeders en zusters dat wij zoveel als mogelijk de informatie proberen te delen. Omdat ik heel duidelijk wil zijn bij deze dat de voedingspakketten bestemd zijn voor de mensen die het extra zwaar hebben. Die daadwerkelijk in een bepaalde situatie verkeren, dat zij zo snel als mogelijk een injectie nodig hebben. Injectie in de zin van dat wij zo snel als mogelijk voeding aan ze geven, zodat zij uit de situatie een beetje worden verholpen. Criteria, als ik het even mag doorgeven aan u en mijn broeders en zusters. Voor wat betreft criteria, broeders en zusters, let u op. Het gaat sowieso gelden voor de meerderjarige Surinamers, 21 jaar en ouder, waarbij de persoon een alleenstaande persoon is van een gezinshoofd, een voorbeeld. Verder, nummer 2, ingezetenen. U moet ingezetenen zijn, tenminste een jaar te hebben gewoond in Suriname, legaal let wel. Nummer 3, de minderjarige ongehuwde moeders. Het is niet iets nieuws voor Suriname. Nummer 4, geen of verminderd inkomen. Dus daar heb ik dan over de werklozen die een verminderd inkomen hebben. Maar let wel, er wordt ook gelet op uw huishouden. Dus de wijk, de maatschappelijke werkers, de vertegenwoordigers van de DC en vertegenwoordigers van Defensie zullen erbij zijn. Ze zullen fysiek aanwezig zijn bij u. Maakt u geen zorgen, u hoeft niet te komen naar ons toe. Wij komen naar u toe. We houden rekening met u, vooral in deze COVID-periode. Dat u niet in gevaar komt. Dus wij proberen eigenlijk naar u toe te komen en ervoor te zorgen dat u veilig thuis blijft. En dat wij ervoor zorgen dat wij conform alle COVID-maatregelen ervoor zorgen dat u hulp krijgt van ons, om het zo te zeggen. De benodigde stukken, en het is heel belangrijk dat ze ons tonen, is een identiteitskaart.
Heeft u geen identiteitskaart, dan een familieboek of rijbewijs. Je recente EBS, SWM betalingsbewijs. U zult zeker afvragen van waarom EBS en SWM bewijs. Soms is het zo dat u geregistreerd staat op een ander adres. Maar u zelf woont in een, op een ander adres. Dus dat wij dat kunnen natrekken. Het gaat ook om een beetje inkomen, om een beetje uitgaven. Dat we een beetje zicht hebben daarin. Indien betrokkenen andere huisgenoten hebben, dat ze dat ook kunnen tonen. Een voorbeeld dat u de ID-kaarten kunt tonen en dat misschien de mensen zelf ook aanwezig zijn. Maar let wel, het gesprek zal gevoerd worden met het huishoofd. Vooral de mensen die al een bepaalde uitkering of steun ontvangen van sociale zaken. Een voorbeeld daarvan is de mensen met een beperking, de AOV'ers, de zwakke huishoudens. Dus dat zij allemaal, alle doelgroepen van ons in het kort, dat zij hun bewijs ook aantonen. Van luister, ik behoor al tot het registratiebestand van sociale zaken. En zoals u ziet, mijn leefsituatie waarin ik verkeerd, meneer of mevrouw, dan ben ik wel, moet ik wel in aanmerking komen voor een pakket. Dus het gaat meer om een open gesprek met het volk, zodat wij een nieuw registratiesysteem inbouwen, om te kijken wie daadwerkelijk in een noodbehoeftige situatie zit. Als er sprake is van een huurhuis, toont u even aan dat het werkelijk een huurhuis is. Want misschien dat uw leefsituatie zegt van u heeft het goed, maar het is een huurhuis. Dat u ook aantoont van het is een huurhuis, beste vriend of beste meneer. En ik zit wel in zo'n situatie waar ik bijna geen inkomen heb en niet kan uitkomen. Dan weten we hoe we dat eigenlijk naar u toe, naar het volk toe, een hulp kunnen betekenen. Ik wil ook meteen aangeven dat wij naar geheel Suriname kijken. En niet alleen kustvlakte, maar ook binnenland. Dus we willen dan ervoor zorgen dat een ieder hulp krijgt vanuit sociale zaken. Een ieder hulp krijgt van de regering. En dat u wordt beschermd tegen het COVID-pandemie. En dat u gerust thuis kunt blijven. U wordt dan geregistreerd conform alle criteria. En als u dan voldoet, dat wij dan een andere groep sturen om dan de pakketten aan u af te staan. Het is een tal van producten. En het mooie van is dat we al hebben besproken voor wat betreft producten. Er is een bepaald stelsel, een piramide, voedingspiramide daarvoor, waarbij dierlijk voedsel erbij hoort. En ik zal het voor u opsommen. We hebben daar nummer 1, we hebben eigenlijk 16 tot 17 items, waarbij peciesoorten erbij horen, waarbij dierlijk voedsel erbij hoort, waarbij alle basisgoederen zoals aardappelen, uien, knoflook, meel, suiker, rijst erbij hoort. We proberen zoveel als mogelijk rijst, zoals u weet, hebben we dan lokaal. We proberen dan met de lokale leveranciers te werken. En zo ook dat we het verspreiden. Dat we niet bij één bepaald persoon nemen. Dat we dan verschillende leveranciers nemen. En ervoor zorgen dat u wel de producten krijgt tot de huis. We hebben ook vis erin meegenomen. En natuurlijk heb ik ook meegenomen en verder nagedacht dat we ook bepaalde items zoals toiletpapier erin ook erin hebben meegenomen. Dat zijn enkele items. Het is een tal van items, plus minus 16 tot 17 items. We proberen zoveel als mogelijk te werken volgens voedingsschema, voedingspiramide. En dat u dan zoveel als mogelijk, zo snel als mogelijk althans, geholpen moet worden als volk. Dus Bradenangasa, voor alle duidelijkheid, Yunaf Gonastrati, Yunaf Konditse, de mij kon u ook, de mij kon registreren u, zoals ik ax u, na pot de stuk of u gereed. En als de man door naar jou, ik kan af een rustig gesprek naar de man. De mij tek alle gegevens voor jou. En voor dat uit, de mij zorgen dat de pakket uit door naar jou. Je naar Gonastrati, die je eigen veiligheid, hoe je denkt jou. En jou, lijkt bij de Nangasa, mijn actie toe, dat wees verantwoord toe naar je eigen veiligheid. Dan wees bewust dat de regering die zij zoeken voor je jou. Dus kom je aan samenwerking, wat je makandra ook kan doen. Unu wang no mang char strana gona moro betrehi, maar gezamenlijk, if we doen gezamenlijk, dan kan dit rangen.